Hoi en welkom bij de eerste video waarin ik laat zien hoe ik mijn kamer een super grote makeover geef. Dit was mijn kamer voor de makeover. Ik vond dat er veel spullen in zaten die ik eigenlijk niet echt nodig had. Ook vond ik dat het behang een beetje kinderachtig werd. Daarom was ik gewoon echt toe aan iets nieuws. Ook wilde ik wat ruimte creëren door misschien nieuwe meubels te kopen. En daarom heb ik dus gekozen voor een kamerverbouwing. In de video van vandaag ga ik nieuw behang kiezen, vloerbedekking halen, mijn kamer helemaal opruimen, leeghalen. En ja, laten we nu maar gewoon beginnen. Hoi, het is vandaag 7 februari en vandaag ga ik mijn behang kopen. En de vorige keer heb ik al een beetje gekeken in de winkels welk behang ik zou nemen. En ik zag al een behang wat ik waarschijnlijk ga nemen, maar ik zit nog een beetje te twijfelen. Vandaag ben ik gewoon van plan om te besluiten welk behang ik ga nemen. En die ga ik dan kopen. Hoi allemaal, het is vandaag 11 februari, donderdag. En het is nu ongeveer 9:15. Eigenlijk is het precies 9:15, toevallig. Maar in de avond. En ja, de vorige keer dat ik had gezegd dat ik mijn behang ging halen, toen had ik niet meer gevlogen welk behang ik nou uiteindelijk heb gekocht. Dus dat ga ik straks even laten zien. Want vandaag ga ik mijn kamer een beetje opruimen. Ik heb op deze plekken heel veel boeken. En die ga ik dus allemaal weghalen. Hier ga ik ook nog wat spulletjes weghalen. Zodat ik overmorgen kan gaan beginnen met behangen. En dan gaan we dus mijn hele kamer leeghalen. Oh ja, ik zal jullie nu laten zien welk behang ik heb gekocht. Dit is dus het behang wat ik heb gekozen. Het zijn 6 rollen, want ik denk dat ik er... Ik denk eigenlijk dat ik er met 5 al genoeg heb. Maar ik heb er voor de zekerheid nog eentje gehad. En wat ik overhoud kan ik over 2 weken nog terugbrengen. En ik zal er wel even eentje uitrollen. Ik heb hem net opengemaakt. Dan kunnen jullie beter zien hoe het eruit ziet. En ik heb voor dit behang gekozen omdat ik graag behang wilde wat wel iets volwassener was. Het heeft wel een kleur, maar het ziet er wel volwassen uit. En zoals je ziet is het een soort van lichtpaarse kleur, lila-achtig of zo. En dit behang komt trouwens van de Quantum en 1 rol kostte 13 euro. Ik ga nu beginnen met het weghalen van deze boeken. So let's go! Yes, we did it. Het is helemaal leeg. Het was zoveel. Kijk dan. Echt verschrikkelijk. Zoveel spullen. Wanneer mijn kamer helemaal klaar is, ga ik mijn boeken daar weer neerzetten. Maar dan ga ik wel kijken welke boeken ik echt leuk vind. En dan ga ik ze een beetje sorteren en zo. Ik ga nu ook eventjes andere dingen van de muur afhalen. Zoals bijvoorbeeld deze sticker kan eraf. En die kan je later weer opnieuw gebruiken. Maar ik weet niet of ik dat ga doen. Maar ja, ik haal het er wel gewoon af. En poster eraf halen bijvoorbeeld. En ja, gewoon even leegmaken. Ik ben nu klaar voor vandaag en morgen ga ik weer verder. Ik heb nu een paar dingetjes van de muur afgehaald en zo, zodat ik overmorgen makkelijk kan gaan behangen. Tot morgen. Doei! Hoi allemaal, het is vandaag 13 februari. En gisteren had ik jullie verteld dat we vandaag zouden gaan beginnen met behangen. Maar we hebben uiteindelijk besloten om het morgen te doen. Omdat we vandaag dus heel veel spullen nog uit mijn kamer gaan halen. Onder andere mijn bed. En dat gaat best wel veel werk kosten. Dus we worden er een beetje moe van waarschijnlijk. Want we moeten heel veel gaan sjouwen met spullen en zo.
Dus we gaan morgen beginnen met behangen. En vandaag allemaal spullen uit mijn kamer halen. Mijn bed uit elkaar halen. En morgen gaan we dus beginnen met behangen. We hebben het bed nu omgedraaid. En nu hebben we hem helemaal uit elkaar gehaald. Nou, niet helemaal. We gaan hem nu dus helemaal uit elkaar halen. Zodat hij weg kan. Want ik krijg dus binnenkort een ander bed. Ik ga nu even deze plank eraf halen. En straks gaan we dit er ook nog uitschroeven. Want dat moet met een schroevendraaier gebeuren. Maar deze kan ik er gewoon zo uithalen. En deze ook. Zo, alles is uit de muur. Hoi, het is vandaag 15 februari en vandaag gaan we dan eindelijk beginnen met behangen. En ik heb er zin in. Zo, we hebben al best een groot deel van de kamer met behang gedaan. Maar ja, we moeten nog wel een groot stuk doen. Maar het gaat goed. We hebben die planken die aan deze kant van de kamer zaten even leeggemaakt. En die gaan we nu afhalen en die stickers haal ik er ook even af. En dan gaan we weer verder met behangen. Vandaag zijn we dan eindelijk klaar met het behangen van mijn kamer. En ik ben echt ontzettend blij met het resultaat. Hoi, het is vandaag zondag 20 februari. En vandaag ga ik een nieuwe vloerbedekking kopen. En het wordt vinylvloer. En dan wil ik graag een printje wat een beetje lijkt op hout. Maar dus niet echt hout. En ik ga niet laminaat in mijn kamer leggen. Op dit moment heb ik namelijk een soort van blauwe kleur op de grond. Maar ik wil liever iets witachtigs. Niet helemaal wit, maar... Op dit moment ziet mijn vloer er zo uit. En ja, blauw vind ik op zich gewoon mooi. Maar ik ga iets anders nemen. Iets wat beter past bij mijn kamer. Oké, ik zit nu in de auto onderweg naar de winkels om mijn vloerbedekking te gaan kopen. En ik neem jullie mee. Ik ben weer thuis en we hebben mijn vloerbedekking gekocht. Het is uiteindelijk deze geworden van de Quantum. Het is een beetje witachtig, grijs. Op dit moment heb ik dus deze blauwe vloer. En ik ga dus deze vloer aanleggen. En ik ben benieuwd hoe het er uiteindelijk zal uit gaan zien. En morgen gaan we beginnen met het bedekken van mijn vloer. Hoi, gisteren had ik jullie laten zien welke vloerbedekking ik uiteindelijk had gekozen. En vandaag zijn we begonnen met het bedekken van de vloer. Nou ja, eigenlijk zijn we al klaar. Toen ik thuis kwam, ik kwam echt zo thuis van school. Toen
gekeken in mijn kamer, waren al mijn spullen uit mijn kamer en lag de vloerbedekking al op de grond. En ja, nu zitten alle spullen weer in mijn kamer, maar ik laat even zien hoe het is geworden. Kijk, het is uiteindelijk zo geworden. En ik was al van plan om later ook nog die plinten wit te gaan verven, omdat ik denk dat wanneer ze wit zijn, dat het veel mooier zal zijn, omdat het nu echt een heel contrast is. Dan is het hier licht, daar is het licht, dan hier ineens weer donker. En als ik dit wit ga verven, dan denk ik dat het er veel mooier uit zal zien. Nou, dit was dan alweer deel 1 van de serie waarin ik laat zien hoe ik mijn kamer verbouw. En ja, tot de volgende video. Doei!